rijden we de 29. Heel gek. Kan je zelf sluiten? Ja. En mijn handen zien er vaak niet zo schoon uit als nu. Maar hoe zit dat? Heel simpel. Ja, dit is zo ontzettend eenvoudig zijn. Ben je dus relatief niet veel tijd kwijt met of zo? Zoals bij een andere bus. Het is allemaal heel ruim op zo'n auto. Ja. Je kan er eigenlijk overal heel makkelijk bij om te knutselen. Dus ja, dat is het voordeel. Ja. Maar je moet natuurlijk niet vergeten dat sommige dingen zijn moeilijker. Ik zoals bijvoorbeeld de sneeuwbak, die maakt er twee een beetje aan de waai. Hij doet het nog steeds. Dus. Kan je makkelijk aan onderdelen komen? Ja. Ja, alle spullen zijn er twee al verkrijgen. En nieuw ook. Nou, het is een hele makkelijke auto. Je kan bijvoorbeeld de hele body, die kan je eraf chillen. Hij is alleen chassis over. Hallo. Ik sta gelijk op video. We zijn nu bezig met een hele hoge boom achterbij te zetten. Dat is wel moeilijk, hè? Ben je al een keer eerder door de brug gegaan, die auto? Ja, daar komen we echt niet vast. Dat is goed. Deze auto is goed gemaakt. Ja. Oké. Okay. Is een voorbestemming. Ik vertrouw. En als je dit op zo'n groep hebt, dan kan je waarschijnlijk ook van werkplaatsen gebruik maken of zo. Dat voel je. Dus ook werkplaats. Ja, het lijkt me handig dat niet iedereen zijn eigen werk laat doen, maar dat je dat kan samen. Ja, ik werk bij een transportbedrijf, dus hebben we een garage waar dus de vrachtwagens worden gerepareerd en daar zit ik dus vaak binnen. Daar knutsel ik aan. Hier wordt je ook mee op de weg natuurlijk. Ja. Dus het is wel wat ik rij. Oh ja, rij. Ja, 29. Oh ja. Rijdt op gas. Dat gaat niet goed. Die vind ik leuk. Maakt wel meer lawaai, maar je hebt meer vermogen, minder vermogen. Maar je komt gewoon een stuk verder. Als ik nu hier rijden rijd, dan staat de motor af. En diesel, het is helemaal een waterdicht systeem. Dan zit je een pijpje erop dat je de lucht hoog aanzuigt en dan is het goed. Dan ben je klaar. Je moet dan een waterdichte ontsteking op te gooien zo. En dat is een gemak eigenlijk ook. Maar ben je nou met die auto daar het gewoon helemaal boodschap af te nemen? Ik ben gebeld door die andere jongen die hier staat in zo'n rood. Ja, ja. Om even te helpen hier. Ja. Net ja, we hebben net met z'n tweeën die woning erin gezorgd. Ja. Nou, hij staat. Kijk maar.
met een leeftijd om te slaan. Hier in de serie van 50 meter zitten verwijderen. Personeel, zeg je dan. Personeel. Attentie, attentie. De bewoners van het waterpad te verwijderen. Wauw. Jim. Ik heb een camera voor me. Walking along top of the thing down there. Nice. They've got alcohol in a kind of plastic. Where they gone? They've been treated. Ah, they're stuck in us. Isn't it crazy? Have you arrived in there? Yeah, Sahih. Lekker maar. Zij zet die andere dan nog voor, of niet? Ja. Kijk, wat hier hangt, ziet dan los, hè? Ja, maar dat komt allemaal omhoog. Zie je dat? Olé. Dat ziet niet goed, hè? Ja, omdat hij dus niet mee schuift. Waarschijnlijk is hij allemaal nog verder omhoog. Nee, dat is toch niet gaaf? Nee. Kom maar op, ik kom straks. Hele goede actie.
deze sessie ook weer met het ruigwoordlied te beginnen. Die wens heeft hij ook zelf uitgesproken. Dames en heren, en vrienden en vriendinnen, Theo Reet wordt begeleid door Sascha. En Sascha is iemand die ook veel in Groenoord te zien valt. Oké, laten we beginnen. Waar ik naartoe wil, geen heuvel of bos, er was een plekje, dat liet mij niet los. Een heel klein plekje, op Nederlands kaart, waar de kunst en natuur, veel natuurlijker was. Groterheden, moet ik alles zelf doen. Mooi dat ouders alles deden, alles ging vanzelf toen. Voeden, drukken, plassen, slapen, overal werd aan gedacht. Ging er ook wel eens van gapen, overal naartoe gebracht. Maar nu bij het groter worden, is het schrikken keer op keer. Mes en vork en grote borden, zelf plassen elke keer. Laatst moest ik mijn broek aantrekken. Is dat nu niet al te dol? Ze kunnen van mij verrekken. Ram, ziezo, die broek is vol. Telkens moet je maar goed kijken waar je loopt of wat je doet. Anders gaat er eentje zeiken dat die scherven ruimen moet. Vroeger werd ik nog gedragen, trappen lopen nu mijn deel. Pa en ma toch maar eens vragen, werd het u nou nooit te veel? Joh, wat is dat leren moeilijk, elke dag zoveel erbij. Als ik het een keer verfoeilijk, zijn ze soms zelfs boos op mij. Kon ik maar voor altijd blijven,
Klein als ik geboren ben, zat ik nu niet zo te schrijven met mijn tere kroontjespen. Het volgende gedicht is getiteld Als mijn haan honing graait. Met als ondertitel Kokcyclus halszaak. Kabinet kokt, ad hokt en schokt. Waarvoor ons volk dokt. Mooie Bolk bewondert, rode volk bedondert. Kok Bolk walst, Bolk volk valst. Zulk dol knalst Drolland op zijn smalst. Kok gaat voor goud, volk afgebouwd. Kok ketende kiezerskrachtens koktok. Het is een chanty chase, hij is de anti-drees. Titel Loflied 69. Midden in die heksenketel, teksten vliegen in het rond. Binnen binden, heel vermetel, snoert bedrieger je de mond. Vroeger waren vragen welkom, gaf de voorganger soelaas. Ga ik vragen naar de beltrom, mag ik staken, wild geraas. Mocht ik nu een vraagje stellen, één op één, dat snapt u wel. Moet ik psychiater bellen, spijt van vraagje, ja, dat wel. Wat een achterhaalde bende, kommer, kulde en de kwel. Pastoor die je kind verwende, nonnetje bleek al snel del. Wat een vieze klerusleiders, hel en doemenis ten top. Zij waren de wegbereiders voor onnoemelijke strop. Priesters neuken trouw hun werkster, huishoudster noemen ze die. Zij poetst graag de nieuwe kerkster en ze lul dus, potverdrie. Kinderen misbruikt in kerken, opgeleid tot schetsfiguur. God, dat waren goede werken, maatschappij stuk op den duur. Ik kan u getuigen geven die misbruikt werd door een non. Lentes kende hij er zeven, hoe kon het dat dit begon? Thuis was dit kind al mishandeld, nonnen voelden nattigheid. Kruis is mis, dus snel gehandeld, onderwoelde geiligheid. Dat was nog eens een mooi klusje, een heel makkelijke prooi. Men verdenkt niet snel zo'n zusje, levend kind, dat werd een zooi. Elke dag ziet hij die wijven bij zijn kleine bedje staan. Om zijn kleine op te stijven, kon hij nu naar hem toe gaan. Dan zou hij ze, na wat kijven, één voor één de dood inslaan. Het is nogal ander werk dan van mijn collega. En, nou ja, u moet maar zien. Ja, doe maar. Ja. Prachtig neon trouwens. Ja, ik zie het niet. Goed. Daar gaat hij dan. Het heeft geen titel. Er staat geen zuchtje wind, als toch de bomen kraken. Uit minuscule takjes bloeit opeens de zon. Iets begint te ritselen en houdt daar weer mee op. Je voelt het naderend waarom. Eerst nog gewoon wat wandelaars, bejaard met korstjes brood. Eenden die ontwaken, schor als verstokte rokers. De kelen schrapend en kwakend als weleer. Dan de eerste vrouwen, rennend in het kielzog van hun jeugd, die langzaamaan de breedte zoekt. Vervolgens de artiesten, zonder inspiratie, met de blik omhoog of zuchtend naar de voeten. En de veel te oude freaks, met bongo's en gitaren, de monotone litanie van wat rimpeloos vervliegt. Maar tenslotte, tegen etenstijd, hier en daar een schemerlamp die door de struiken vlamt uit gevels waar pendules snikken, zag je dan toch een schichtige Christus in het park. Een klein impressionistisch gedichtje. Met de spitse vingers van dromen en herinneren, tast je in het schemerland van een zomerdag. De warmte is een moeder die knipoogt in het water. Een tel voorbij, een vlieg, een vader. Onder je huid raast de buit van een prins, maar de tamme horizon torst slechts torenflets.
Een vlaag kou maakt je een kind. Het kind heeft niet goed opgelet. Een plotse kiezel spat tot licht. Een golfje breekt, de vlonder knarst. Je hand gaat open en weer dicht. Zomerland, schemerdag. Het volgende gedicht is opgedragen aan diegenen die graag omzien. Het heet Nostalgische Priëlen. Ga niet ruggelings in nostalgische priëlen. Alles verjongt zich, behalve de ziel. Groter de kloof met wie je al was. Ga niet ruggelings in nostalgische priëlen. De zon zal een onbetrouwbare gloed in het daglicht leggen en een voorspelde profetie uit de hanen geeselen. De doden zullen er slijpende zijsen en wankelen naar het vruchtbare veld. En moeders zullen hoeren zijn als zij dragen de vrucht van jouw vlees. Nee, ga niet ruggelings in nostalgische priëlen. Een kim verheft zich uit het gras en noemt zich levensdoel. Daarachter dansen duizend zwarte kimmen op een rij. Er zal geen vrijgesproken oog opnieuw details vergulden met een milde tong van binnen. En wat er torent heeft naam en schaduw, bestrijkt met grote macht de aanzet tot gedachten die vervagen achter de gestalten van de zo even nog klinkende dingen. Dus nee, ga niet ruggelings in nostalgische priëlen. Of in de violette winter, waar de jeugd patent op heeft, waar portieken fonkelen van blozende omhelzingen, achter ouderwetse vensters in de schemerende serres beosnavels glanzen als een bloeddoorlopen oog, waar lantaarnlicht zich uitrekt als een majesteit, stiller dan de jaren 50 weer de jonge vrouwen lachen en zich statig weten in hun drachtige heelal. Waar lopers op de sloten passen met een zucht van heimwee, houtrook uit een woonboot een moment een meeuw verbijstert en hem verbrande veren geeft, waar de zolders gloeien voor een redeloze toekomst en gipsen cherubijnen tegen de beroete gevels geen wolkjes adem zuchten, maar verdomd van goud. En het gaat over bos. Ik vond het wel toepasselijk voor vandaag. In de schemering is de weg tussen bos en rivier onverdraaglijk mooi. Weggaan was noodzakelijk destijds. Maar wat ik ermee kwijtraakte, begin ik nu pas te beseffen. In een impuls sla ik af naar mijn geboortedorp. Het is niet zijn eerste ontmoeting met mijn familie, maar het is al later dan gepland en dat is altijd lullig. Toch moet ik even voorbij het huis rijden waar ik tussen mijn 12e en 18e woonde. Groot, zegt hij. 13 kamers, zeg ik. Zo, zegt hij. Maar er waren hele kleintjes bij ook, hoor. Het huis oogt leeg en donker. Ik zou hem mee naar binnen willen nemen om te laten zien waar de feesten van mijn jeugd zich hebben afgespeeld. Het stukje vloer waar mijn vriendin voor het eerst gevingerd werd. Om te wijzen waar mijn vader zat te werken, midden in het gewoel van ons, kinderen. De plek laten zien waar mijn broer mijn kop tegen de grond sloeg en het schuurtje waar mijn schildpad doodging, honderden jaren voor zijn tijd. Het uitzicht uit het dakraam dat me over een stuk of drie liefdesverdrieten heeft heen geholpen, sterren of seringen. Maar het enige wat we kunnen doen is kijken naar die lelijke buitenkant en zeggen groot en 13 kamers. Dan, ik ben toch bezig, rijd ik door de bochtige straten naar het kleinere buurtje waar ik mijn vroegste jeugd doorbracht. Het huisje ziet er weer keurig uit, zoals toen mijn ouders het kochten. In onze tijd raakte het steeds verder begroeid met wingerd, tot het eruit zag als een baardige oude met dichtzakkende ogen. Onze tijd, dat was een tijd dat ons nog iets betekende. Ik wilde uit dat huisje rechtstreeks in een familiegraf. Zie je? Ja. Maar het was leuker vroeger. Dat gelooft hij wel. Het is niet zo verstandig, want het is al later dan moet en misschien wachten ze op ons met eten en het donkert al. Maar ik wil nu ook het buiten van mijn jeugd laten zien. De bossen, de hei, de fietspaden, de veldjes om te voetballen, de boomgaard waaruit we keiharde appeltjes jatten,
de sinds lang verdwenen hutten. Ik neem de slingerweg, rijd eerst nog langs mijn oude school en wijs hem de parkeerplaats waar Henry Muis een gebruikt condoom vond. Het was mijn eerste condoom. Het zijn die dingen die je onthoudt. Nou ja, ik herinner me ook de eerste dag op die school, vlak na Pasen. Ik weet nog wat ik aan had die dag, een nieuwe jurk, en dat ik pinksterbloemen plukte in de wei tussen de middag. Henry Muis heb ik later nog eens in elkaar geslagen. Dat was vanwege mijn eerste spijkerbroek, die maakte me stoer. Ik vertel die dingen. Dan rijden we voorbij een kerkhof in het bos. Daar heb ik onze eerste romantische wandelingen gemaakt. Eerst met mijn vader, zerken ontcijferend. Later met een vriendje, angstvallig babbelend over koetjes en kalfjes. Want zodra we zwegen, moest er gezoend worden, of nog erger. En dat durfden we allebei niet. Dit kan ik vertellen. Maar een kerkhof is onzichtbaar in het donker. Hij draait zijn hoofd niet eens om. Stom, hè, zeg ik, om je nu alles te willen wijzen. Hij vindt het toch leuk, zegt hij. Het is natuurlijk het goede antwoord en misschien geeft hij het daarom. Je moet voorzichtig zijn met zulke dingen in het begin. Voorzichtig met elkaar. Ik zou jouw voetstappen ook willen volgen, zeg ik onhandig. De stappen die jij in je jeugd hebt gezet. Mijn voeten in je sporen zetten, hoe heet dat? Ja, vindt hij. Maar dat is te ver voorlopig. Misschien over een jaar, als we genoeg kunnen sparen. We rijden voorbij de Emma-pyramide. Een begrip in de omgeving, God weet waarom. Een domme hoop zand, bij elkaar gekruid door werklozen in de jaren 30. Een Veluwse versie van het bosplan. Een uitkijkpost was het, maar toen de bomen hoger werden, moest er een houten toren bovenop. Toen die net nieuw was, hebben mijn broers en ik op het bovenste platform geslapen. Ik heb er mijn eerste satelliet gezien. Dat vertel ik. Ik heb er nog eens geslapen, met een jongen die ik man heb zien worden in mijn bed en vader. We kookten soep boven op de toren en keken naar de grote beer in elkaars armen. Dat vertel ik niet. Waarom? Je moet voorzichtig met elkaar zijn in het begin. De Emma-pyramide is niet te zien. We rijden tussen bomen door waar vroeger de hei al begon. Ik kan me slecht oriënteren. Hier rechts in de bosjes ben ik eens met mijn kop tegen een tak gevlogen en van mijn paard gevallen. Of was het een stukje verder, een eindje terug? Doet het ertoe? En vroeger groeiden hier kanterellen. Of herinner ik me dat verkeerd? Voor mij is het belangrijk om precies te weten waar ik kanterellen vond, die mijn moeder smoorde in veel boter. Want al waren we bij Vlagen nog zo arm, mijn vader at alleen roomboter. Als ik het uitspreek, besef ik pas dat het woord arm voor hem een andere betekenis heeft. En als ik het zeg, klinkt het verwend. Haastig ga ik verder over de plukwandelingen die we maakten. Een zwerm kinderen met rood haar die paddenstoelen, bosbessen, bramen of tamme kastanjes zocht. Urenlang, tot er genoeg was voor iedereen. Het zijn misschien magere verhalen voor iemand die ergens is opgegroeid waar het fruit vanzelf in je mond valt. Maar toch herkent hij er iets in. Katapulten hebben we allebei gemaakt vroeger. En in bomen geklommen waar we niet meer uit durfden. En het bos is van ons samen. Terrein waar we de weg kennen. Hij praat over kreken en kaimannen en ik over beken en eekhoorns. Het zijne is vanzelf gegroeid en het mijne is van Willem III. Maar zijn bos is kinderkoninkrijk en het mijne ook. We komen er elkaar tegen. De hei is van de weg af niet meer te zien, tenminste niet nu. De bomen zijn opgerukt, de bodem wordt te rijk. Ondanks de wilde koeien die ze hier tegenwoordig laten grazen om de vergrassing tegen te gaan. Die wilde beesten hebben hekken nodig en wildroosters die er vroeger niet waren. Klaphekken genoeg, je mag er door, maar het is toch anders nu. Toen ik klein was, zag ik hier hoe de wereld zich uitstrekte. Nu zijn er uitlegbordjes van Staatsbosbeheer. Maar het donker verbergt ook die. Rechts, zeg ik zinloos, kon je de horizon zien. De hei liep omhoog naar een heuvelkam. Op die rand stond de eenzame boom. De bliksem is er later ingeslagen. Maar ik heb hem vereeuwigd, bewaard, gemummificeerd in een verhaal. Oh ja, zegt hij. Ik denk dat dat betekent, zo kun jij dat doen, ja. Maar misschien betekent het ook, ik had ook zulke landmarks. Met zelfbedachte namen, dingen die meer van mij waren dan van de anderen. Met hun onverschillige blikken. Ik weet nog niet wat zijn oh ja betekent. Hier loopt het dood, zeg ik. Ik keer.
Het is aardig donker en de weg is onzichtbaar buiten de plas Koplandplicht. Maar ik ken het hier. Ik ben hier thuis. Ik kan zelfs keren met de lampen uit. Ik sta dwars op de weg en het licht valt op een dennenbos. Daar ergens heb ik het voor de eerste keer in de open lucht gedaan. Na afloop zat er een dode spin in mijn onderbroek. Dat is weer een ding om niet te vertellen. Maar de herinnering heeft me afgeleid. Ik heb gas gegeven zonder te voelen wat ik deed. En opeens zakt de achterkant van de auto in een gat. Uitstappen leert Greppel. Die zat hier vroeger niet. Ik voel me verraden. Greppels graven in mijn geheugen is verboden. Die zat hier niet, zeg ik. En hij vindt me dom. Ja, ja. Het ruikt hier nog zoals het hoort. Snuivers? Dat had ik niet eens hoeven zeggen. Hij heeft het al geroken. Naar zwart glimmende kruipertjes die vezels tot aarde eten. Naar schimmel. Naar regen op rottend loof. Naar in zon verzengde stengels. Naar mos op dode stammetjes. Zo ruikt het hier. Echt leven ruikt naar dood. Maar geur is nu even niet aan de orde. De auto hangt half op het chassis. Niet aan de uitlaatkant gelukkig. En het rechterachterwiel draait vruchteloos in de lucht. Ik denk aan mijn zaktelefoon. De batterij is leeg. Ik zoek zijn gezicht, zijn blik. Dit is een zwaar geval van wat nu. Maar hij is sterk en slim en doortastend. Ik doe wat hij zegt en hoe weet ik niet, maar hij krijgt die bak van meer dan 1000 kilo weer op de weg. Ik doe of ik niet anders had verwacht. Het grootste compliment dat te geven valt. We zijn nog lief voor elkaar. Als we terugrijden vertel ik over de brandtoren, waarin vroeger het droge zomers een echt mannetje over de vlakte zat te turen. De brandtoren is altijd een mijlpaal geweest, een richtpunt, een plek om je te verzamelen of een eerste zoen te wisselen. In een grote groep fietsten we daarheen en als je thuis kwam was je helemaal bij de brandtoren geweest. En dan had je daar ter plekke niks anders gedaan dan misschien in de berkentwijgjes en blaadjes staan afrukken of een beetje met je schoenneus in het zand staan schoppen. Helemaal geen eerste zoen gekregen en niet eens gestoeid of zelfs maar verstoppertje gedaan. Het was toch altijd een prestatie. Tot daar geweest te zijn. De eerste keer dat er echt wat gebeurde bij de brandtoren was toen ik er mijn dochtertje mee naartoe nam. Toen zagen we een ree. Sindsdien heeft het stomme ding in haar uitspraak ook een hoofdletter gekregen. Maar nu is hij niet meer in gebruik, gered van de sloop door een actiegroep. Alleen nog een geheugensteuntje voor mensen zoals ik. En trouwens in het donker niet eens te zien. Mijn praatjes vallen een beetje dood in het licht van het dashboard. Het duister buiten spot met mijn bedoelingen. Maar ik ben koppig. We kunnen teruggaan naar het dorp, langs het witte huis van de weduwe, waar een vriendinnetje van mij inwoonde, maar waar ik niet mocht komen van mijn politiek correcte ouders. En dan moet ik uitleggen wat dat was, de NSB, want hun oorlog bestond uit het verkopen van bauxiet aan de Amerikanen. Maar ik wil verder, over de slingerweg door het bos en over de ijstijdribbels, tot op de hoogste heuvel. Daar kreeg ik ruzie met een stelletje padvinders en daar reed ik paard en daar kreeg mijn vader een lekke band en daar zagen we herten en daar groeiden bramen en daar speelden we koninkje en daar brandde een boerderij af en daar en daar en daar. Ik wil hem de woorden leren, de namen. Brandgang, inbos, lange juffer, staatsbosbeheer, zandverstuiving, onzalige bossen, duivelsteen, tweelingbomen. De nacht veroordeelt me tot het overbrengen van woorden in plaats van beelden. We zien het een andere keer toch wel, troost hij. Je kunt het me toch later wijzen. Ik haal voor het eerst sinds we het dorp inreden adem tot in mijn buik. Een andere keer. Doe ik daarom soms zo overspannen, omdat ik twijfelde of er een andere keer zal komen? Hebben wij een later, een samen, een ons? De weg stijgt, kronkelt. De enige haarspeldbochten van Nederland kennen geen geheimen voor mij. Hoe vaak heb ik hier niet gefietst, verbeten naar boven en bangig omlaag. Pas op, zegt hij, en verdomd, die bocht was scherper dan ik me herinnerde. Ik schaam me, doe stoer, laat met mijn voet op het gas zien dat ik heus de weg nog wel weet en verslik me in de volgende knik, die minder scherp maar toch nog pittig is, zodat ik smadelijk moet terugschakelen in de bocht. En dan, als ik heb ingebonden en we steil maar kalmpjes stijgen, gebeurt het. Auto hapert, hikt, stokt, staat stil. Geen gas meer. Midden in nergens. Wegen na zonsondergang verboden te bereiden. Zaktelefoon buiten gebruik? Had ik maar. Het bos zwijgt dreigend om ons heen. We hebben een jerrycan en, jawel, onze eerste irritatie.
Ik dacht dat jij hem had bijgevuld. Maar ik ging ervan uit dat jij. We hebben nu vooral kilometers lopen voor de boeg door mijn onzichtbare herinneringen. We doen het zwijgend, vooral hij. Ik zat achter het stuur, tanken was mijn verantwoordelijkheid. Het waren mijn schimmen waar we op joegen en het is mijn familie die zit te wachten. Hij heeft daar niets aan toe te voegen. We lopen netjes langs de kant van de weg, al valt er geen verkeer te verwachten, maar na een tijdje word ik, door al die drukkende stilte om me heen, baldadig. Laten we hierin gaan, stel ik voor bij een willekeurig pad dat net zo goed nergens heen kan leiden. Dat is korter. Hij weigert natuurlijk, maar daar gaat het niet om. Hij heeft weer wat gezegd. En we beginnen te praten over richtinggevoel en onbekend terrein. En hij schept op over zijn bos, waar je je eigen paden moet kappen, soms. En ik verdedig me en ik zeg dat je bij ons toch ook lelijk kunt verdwalen. Maar de beuken die zo akelig keurig afstand houden van elkaar, logen straffen wat ik zeg. Zijn bos, dat is pas bos. En terwijl we praten verandert mijn toekomst. Tot nu toe stond daar een huis in dat ik de laatste 20 jaar van mijn leven zou bewonen. Midden in de Imbos bijvoorbeeld. Met een wei die ik zou bezitten en een paard dat ik zou berijden. Maar nu, pratend, onderbroken door knappende takken en onduidelijke diergeluiden, verplaatst mijn toekomst zich naar zijn bos. Met de kreken en de kaimannen. Echt bos waartegen je moet vechten. Nergens padvinders of staatsbosbeheer, maar overal leven op dood. Natuurlijk, geld verdienen moet ook, maar daar verzinnen we wel wat op. Met alleen een stopcontact, desnoods een aggregaat, kan ik me redden. Een gebied waar je echt kunt verdwalen, dat heb ik nodig. Daar gedij ik. Dat merk ik nu aan die kleine pech die veroorzaakt dat we een uurtje moeten lopen op een ongelegen tijdstip. Ik leef op en hij ook. Mijn schoenen zitten te strak en bergop steekt in mijn kuiten en er is geen drinken want de beek stroomt verderop en ik zou hem niet weten te vinden op het gevoel. Maar dat is juist goed. Het is alleen maar jammer dat het niet echt hoeft. Zolang we op het asfalt blijven ken ik de weg. We bereiken een dorp. Niet het dorp waar ik ben opgegroeid en niet het dorp waar mijn familie heen is verhuisd. We hebben dorst en honger en nog wat geld, dus we gaan de eerste de beste kroeg binnen. Ik gloei, mijn buit is groot. Opeens is er een samen, een later van ons tweeën en dat begint nu, terwijl hij 2 pils staat te bestellen aan de bar zonder mij gevraagd te hebben wat ik wil. Forever's gonna start tonight, blaert Bonnie Taylor en gelijk heeft ze. We baren een beetje opzien. Ik was het vergeten. Mijn vader nam mij, klein meisje, ooit opzettelijk mee naar de Wallen om me te laten zien dat er nog meer kleuren mensen zijn. Dat was namelijk niet zo duidelijk in ons dorp. Deze oosterlingen laten niks merken, niet met woorden, maar ze staren ons van boven hun bier af en toe broedend aan. Dit is de gemeente waar het eerste homohuwelijk is gesloten. Daar was ik nog trots op toen ik dat las in de krant. Maar er gaat een wereld van onbegrip tussen de politicus en de cafébezoeker. In de blikken van deze bierdrinkers ligt commentaar dat zich alleen maar laat vermoeden. En ook dat was ik vergeten. Een Amsterdammer had al lang zijn bek opengetrokken. Ik probeer het ijs te breken. Ik probeer mijn accent van vroeger terug te vinden. Mijn G glijdend te maken. Ik probeer mijn Z en V weer stem te geven. Wal te zeggen in plaats van wel. En wel in plaats van wil. Met een L die plat over mijn verhemelte ligt. Maar het lijkt wel of mijn mond van vorm veranderd is. Het lukt niet soepel. Ik verraad me. Straks als ik ferm ajuu zal zeggen in plaats van doei. En ze me daaraan herkennen als eigen volk, is het te laat. In dit café heb ik nog gebiljard, wil ik hem vertellen, maar het komt mijn lippen niet over. Mijn hart is niet hier, bij de met tapijt bedekte tafeltjes, de lampen boven het biljart, in de geur van vers bier en oude sigarettenrook. Mijn hart is niet hier gebleven. In plaats daarvan zeg ik tegen de anderen iets over de auto in het bos. En merk verbaasd dat we nu aan dezelfde bomen, dezelfde geuren, dezelfde weggetjes een herinnering delen. We kijken elkaar aan, hij en ik glimlach omdat ik dat liever naar hem doe. Ons is van betekenis veranderd. Gaan, we moeten gaan, benzine scoren, vervoer regelen, auto halen, maar vooral weg. Ik wil liefst meteen terug naar het westen, waar een neger gewoon een bekende is, of een buurman, of een passant. Waar ik me nooit een familiegraf heb gedacht. Waar de dingen mogen veranderen omdat ze nooit van mij geweest zijn. Hij betaalt en zegt doei.
Bij de deur aarzel ik. Dag, zegt de blik achter de bar. Aju, ik hoor hier niet meer. Mijn bos is ergens anders. Mijn bos ligt in het forever dat ik nog niet ken. Tot ziens, zeg ik. Tot ziens. Het is de eregast vanavond, mag ik wel zeggen. Ze is speciaal om Ruigoord te steunen uit Parijs gekomen. Zij is een dichteres van oorsprong, of schrijfster en dichteres van oorsprong uit Joegoslavië. Maar ja, dat is een mengelmoes, want haar vader is Kroatisch en haar mother is Slovenian. En Nina has traveled a lot and she's lived for a long time in New York, which she felt somehow to be the place on the world where she felt most at home, most herself. She was performing with the Living Theater, people of the Living Theater, with people of La Mama Theater. She has been publishing in the United States, and she's part of a network of great spirits, a cosmopolitan network of great spirits, which is all over the world, with Yevtushenko and Allen Ginsberg and Václav Havel and Jean-Jacques Lebel and allemaal oude rebellen, old literary rebels who are not, let's say, career-oriented, but who want to speak the truth. Nina heeft hier ook gewerkt als tolk op het, in het Joegoslavië-tribunaal in Den Haag. Maar dat was wel heel erg vreselijk voor een dichteres uit dat land om geconfronteerd te worden met alles wat daar gebeurd is. Dat heeft ze niet zo heel lang volgehouden. Zoals ik al zei, ze woont nu in Parijs. Mochten jullie iets van haar willen kopen, het is eigenlijk uniek dat ze hier is, dan zit ze daar aan het tafeltje en dan heb je een boekje in handen met handtekening van een wereldspreekster. Graag jullie aandacht voor Nina Sivančević. Dank je, Hans. Guten Tag. I'm really, really happy to be in this church. I really hope it continues. When I was a little bit younger, I was working in a big poetry project, community project called St. Mark's Church, and many good things came out of it. So, actually, because I grew up in former Yugoslavia and I was living in Eastern Europe for a long time, and then one day Allen Ginsberg came and he said, come on, come with me to One Word Poetry Festival in Amsterdam. So that was the first time I came to Holland. And since Allen died this year and we are trying to preserve some of his spirit, I would like to say first his favorite prayer to him, which goes, Gate, gate, paragate, paswangate, bodhi swaha. Gate, gate, paraswangate, paraswangate, bodhi swaha. Gate, gate, paraswangate, paraswangate, bodhi swaha. Gate, gate, paraswam, gate, paraswam, gate, bodhi swaha. Please, they will hear us. Don't make this clapping. Now, this is a poem going to be for Allen, and it's called, it's written in New York City somewhere in the beginning of the 80s. It's called More or Less Urgent. And that's the title of the book also, More or Less Urgent. Walt Whitman said, breathe oxygen and trees. Brooklyn breathes salsa and chicken broth, and geraniums of buildings tremble erect over the East River. Magnified shadows below Wall Street agencies. Tourist stockings are on sale. Russian churches dream of thousand bells, and the blood wedding of Torquemada takes place inside the Rockefeller Center fountain. And if I were Allen Ginsberg, I would say, oh. And if I were a child of gluttonous labels, I would
Eden. Ach, Gutachtung, mein liebe Träumerei. I'll fly a plane to Canada. I'll stop eating raw peanuts inside this Donald Duck dream. As I don't want, no, I don't want to repeat myself as I'm not John Giorno, and I'm not an astral body either, as we all breathe liquid and swallow down bubbles of air, and we are the air itself, as we also try to become liquid, as we are already heavy, as we see ourselves as the painted fractured icons of an oppressive age, at our age, this stage of development. And as if I'm not my friend Jeff, I do not perceive us as apes. And through some veiled kindness, I let my mistakes take their shape under this immense sky, so different at different hours, genuinely relative to match Einstein's brain, inside the whole circus, the whole circuit, the holy whole, holy spirit, oh, country ruled by Walt Disney's acid characters, oh, a donut for breakfast and a fix for supper, oh. And the woman behind me says loudly, it ain't your stuff, buddy. And then she says, take it easy. Well, and then as I worked with the Living Theater, this is like a direct oral transmission that every teacher gives from one student to another. So this great tradition of Judith Malina and Julian Beck came directly for Brecht and Piscator. And so I will give a very special expressionistic reading to you. This is called Confessions of a True Whore. He's the man who wore turquoise inside. On Saturday evening when everywhere goes out, I stay at home, content with my thoughts about him. He's too big to fit the dream, but I give my dream to him and my body to others. He's the man who has several children in his eyes. This night is especially so old and long, and I'm crying endlessly like a pregnant woman. It was when we parted that I started avoiding parks, thrift shops, old movies, conversations about love, tender bars and soft music. He is the man who pretended to like women, and I keep staring at the holes in my red stockings, searching in them for the face in the shapes of saints and good spirits from the wood. This was my encounter with KGB, Eastern European Special Police. He came to me, there was a man who came to me in the States and he said he's an artist, he wants to meet me. And I was a little bit suspicious, but I knew from the start. So what are you trying to get from me, I asked him. My brains, my wounds, or my silly words? The voice repeated, nothing, we are artists. His quick eyeball measures my honest skull. Our meeting is the first-rate lobotomy where we use tongues instead of transparent scalpels. We are afraid of each other, thus we babble only about life and its faded glory. Like any other animal, he's got instincts, and I wouldn't dare remain alone with him in the dark. As we drink Irish coffee, I observe in him that sophisticated ability to murder a child with a homey smile. He's an artist of sorts, unique in his art, and he does not have to say, you should know the past has ceased to exist. Stick to your purse, that's all he says. Someone may grab it away. This one is called Marvelous Actions. Marvelous Actions.
Hugo Ball in 1916 founded a cabaret for words and various actions by various individuals for us all. Oh, mad, mad Hugo Ball, pinned down by Catholicism and by disagreements with those he loved the best. I myself am my own prop and am still waiting to do something marvelous, certainly nothing serious, to flabbergast this funny world. This one is for a great Russian Dadaist futurist, for Vladimir Klebnikov. It's called Victory Over the Sun. I'm so amazed. Such a long and boring life under the auspices of mutual life. And everyone who reads a book a day does not keep the doctor away. So nobody could do us as much good as a certain book. That is, if we knew how to read it. But this is such an old and tired story. And there was that man who wanted to take care of someone, and he really wanted to read and write. But all that he really wanted was a child, and probably an obedient wife. And there was this other man who only wanted money and fame. His fame and money, oh yes, he wanted something quite extraordinary. But all he really wanted was to read books. Thus he took to liking films, as he could make them with his fame and money. And there was this man who wanted to have a dream, and so he listened very carefully to other people's dreams. He was so scared at night. He was so scared of what I might not be. Because everyone who reads a book a day is surely what he's not meant to be, but the dustbin of tired sleeps. And there was a woman there, this pathetic emotion there. She would pick memories like apples. And there was this child who was deadly serious for his age, although he was only 40. And he would play with punctuation in the snow, but he never complained of cold or of any other bleeding emotions. And there was this whale who would scream at dawn and watch Reseda sunsets. There was a horizon and a smoky screen. And then they disappeared. It was getting dark. We felt we were losing control on the ground. There was not any grounding for all these thoughts. And there was this Xerox life in this huge form of a hexagram. And because of that life, I'm so amazed. Such a long amazement. And sometimes I go to museums too. This was written in Vienna's Kunstmuseum of Miracles, and it could be also any other museum. It could be the Rembrandt House. So in Vienna Kunstmuseum of Miracles, I suddenly discovered that Maria Medici was tender and beautiful, that Bronzino had nothing dirty on his mind, that Andrea del Sarto adored greenish-orange optic combinations at the end of his life, that I only missed marrying Pisanello's fair King Sigismund by 6 centuries, that Memling's Eves are always pregnant, that New York City needs only Bruegel to paint its gluttony and stench and its ardor one more time. Then one day, and this is the last poem from the book, one day I decided to leave New York. And this was written on leaving New York. And then I went to Africa, I went to Egypt. This book is an Egypt book.
on leaving New York. In a lapis lazuli dawn break, I got up and thought for a little while how it was simple, actually simple, to get up and do what so many prisoners have done before. So I got up and packed poems, lousy books, persistent memories and shoes into my boxes, masked with white tape, with a casual and heart-throbbing goodbye. Goodbye, friends. Goodbye, lovers. Goodbye, Tompkins Square in summer. You were fun while you lasted. You lasted longer than I thought I could. I loved you for a while, which reads forever in my language, this perpetual chain of hopes, horror, and disgust, tender evenings and sophisticated joys, red like love, as they were steady and fickle like the rats or rain which dominated the city. They were ready for me, the rats, lovers, and rain, and I gave them all my tired words while my steps echoed other cities. But it became too much, too many steps, too much echoing. Just got up this morning and couldn't make a single phone call. No need to look for a job either, or a friendly hello from any neighbor. Here in this city where all people are neighbors, where buildings and people grew into each other, hugging one another, grinding teeth against each other, where a four-letter word becomes a mode for love. Too much love, too many deaths, too much suffering. I never thought of them while they lasted. They don't last for a very long time, but they turned my heart into a fragment, into a withered leaf. I could not draw water, bring it to dead soil, although where I truly lived was a flood. So the steel membranes of my skin perspired worries and vibrant colors, and my intuition, my pierced earlobe, began stepping on me, started tapping on me, giving me a sudden hint, you've learned it all. So once they sent me to Egypt, I had this ungraceful role, if you like, to be a journalist and a reporter. And this was during the Gulf War. But in Egypt, everything was quiet because the war was not happening there. They had only some soldiers with machine guns all over the road. So I took my time. I decided to send foolish reports to the newspaper, like, how does one feel inside a pyramid? And this was like my first entering the church, which is called the pyramid. I think it was the biggest one, Cheops's, and so this is about this experience. And actually the poem is written just like in the shape of pyramid, like when you enter and then you think you're never gonna get out. Huge stone blocks. On entering the stomach of Osiris, his entrails cry much of this past and subterranean forces. Much humidity after so many centuries, one cannot breathe after so many centuries. Ascent ever steeper like the first day in school. No air to breathe, like passing your first exam, like taking off on a first plane, like getting your first anesthesia, complete darkness. And fear you'll never make it to the top. So I hurry up, my legs are taking me there, and I climb the top and realize there is nothing there but emptiness. Empty cell, tombs robbed of glory, wet walls, stinky dungeon. I bathe in my own sweat, and so life goes. Rewriting the first manuscript with my first editor, a pair of eyes, and then darkness, then the first argument with a lover. Then I descend the pyramid, rush and squat and crawl along the ruined blocks of stone. One should not bother with the past. One should not disturb the dead. Descent is steep and fast. Once we learn the thing, everything later comes easy. One learns how to tell a lie with years, unless he gets purified in the middle of a stone block, fresh grass, and an empty room. So many people lived here, so many lives built in this pyramid, so many hopes and fears built in so much nonsense and ignorance,
and I'm running ever faster down this enclosure. Descent seems to come faster than the ascent. Both of them make no sense. We are approached by a machine which arrests memories, and by Nefertiti who collects stones in front of the entrance. But there is nothing left out there any longer. Stone blocks won't give in. They remain naked and all the treasure snatched away to prove that the goal was the journey itself and not the effort to learn something new. Words are meaningless around here. They come and go in snatches. Aswan with the fire trees in bloom, snapshots of the river turquoise green, musk and muslin green, satin of the river under the dying sun, stone blocks split apart, workers bringing in stone, building the temples, carved reliefs of a queen who had elephantiasis, Queen Hatshepsut whose lover designed stones for her, huge obelisks into this arid earth, this violent sun giving birth to everything around. Sweat, cold sweat and desert dogs, wild with hunger and discontent, resurrected souls of the workers who lived and died for the queen and for the sun and for the starched earth that gives life and then takes it back as the days reflect the mirrors, refraction of cold rain, mirages of the water, which cost a human life, which cost a roll of Kodak, a glass of water, glassy roads which lead to nowhere, to a dimly lit road post with a murky inn on it. Hungry Arab children sell biscuits for 50 piastres and then ask for a cigarette. Images of Esther Place in New York where they sell clothes, cookies, and then ask for a cigarette. Life which costs a subway token here, mere mirages of survival, mirages of this lunar aqua sand, and then the sun, the stone, blocks of vanished civilizations which rose and shone like the sun that sank down into the Kodak, the oblivion of Western colonization, the master builders who built in their lives, the stones which won't talk back to you, with their putrid colors, images of glory, images of black angst and third-eyed wisdom, the cities of mud and quiet, the cities which won't speak back to you unless you nudge them and grab them by their heart, which is a mirage after all, and an oasis full of empty water. A phony descendant of Isis, the protector eye watches as you move. You move slowly and with grace, like a belly dancer who pleads for faith, shimmering, always shimmering in the air. This hot summer, this hot shimmer, this lustful veil falls over bodies and faces and vanishes into the air. Hot air, horrid sun, turquoise blue sky, the jackals or perhaps the road gods. These slim deities walk along the road which stays yellowish, white and helpless, with the rhythms of tablas and that of tiny, tiny drums, the road which comes and goes in snatches, the air which you don't breathe, the dust which you inhale, the water you don't have or you don't drink, the pills which will replace food in the next century, the devil dressed as God, the smell of dried meat and puffy bread, the lesions of skin stretched over dead bodies, mummified desires march through centuries, and the life goes on, and feeble hope, with another civilization, it should be better, it will be better, and the time dissolves, and then goes on, into the next century, in communion. Once you decipher it, everything else comes easy, the way Cairo was built, the way Edfu and Komombo were built, and out of the stomach of the crocodile god, and out of the fertility god Min, who gave back whatever was sacrificed to the altar of the hungry.
En dan wil ik beginnen met een cyclus van 4 gedichten, geschreven in een periode van 12 jaar, door een moeder die haar zoon volgt. De cyclus is nog niet afgesloten. Hoeveel gedichten nog volgen en wanneer deze eindigt, staat in de sterren te lezen. Om maar eventjes het beeld van Hans vast te houden. Tot jouw kern durven komen, een waaghout, een waagstuk, moed, moeder, moeder. Puberteit. Een spoor van dode kleren sieren zijn kamer. Samen met vertroebelde glazen, beschimmelde borden, volle asbakken en chipsafval. Het decorum van de puberteit. En dat was 6 jaar na het eerste kleine gedichtje. En 2 jaar daarna kwam bijna nabij. Bijna is hij oud genoeg de maatschappij van dienst te wezen. Bijna is hij groot genoeg zelfstandig te gaan leven. Bijna is hij goed genoeg het alleen te kunnen. Bijna heeft hij moed genoeg zijn leven te gaan runnen. Bijna heeft hij kracht genoeg zich los te maken uit mijn omhelzing. Bijna heeft hij macht genoeg tot het vormen van zijn eigen kring. Bijna nabij. Nabij de tijd om los te laten, om hem te kunnen laten gaan. Nabij een periode vol met gaten. Soms ergernis, dan weer zorgeloos bestaan. Nabij vrijwaring van gezeur om lekkers, rekening houden met de naam van de maan. Nabij vrijwaring van vroege wekkers, aansporingen tot opstaan. Nabij een leven zonder kind. Zara hoeft niet meer te baren, nabij een leven met een vriend. Samen verder kunnen varen, nabij, bijna. En dan weer 3 jaar later, de laatste uit deze cyclus. Hoe is het je gezichtsveld te verruimen, uit je beschermende kokon te stappen, waar het nodige binnen handbereik, verborgen in een handomdraai? Hoe is het nu je zo pijnlijk hebt losgescheurd van dat wat je vertrouwd was, banden hebt verbroken, aan de wijde wereld geroken hebt? Nog ligt een waas van onbekendheid als ochtendnevel over je leven. Zintuigen aangescherpt, tast je voorzichtig omgeving af. Waar kan ik zijn? Bij wie wil ik horen? Nog ben je zoekend, verkijkend, geen zicht. Blijft aandacht bij grond onder voeten. Terreinverkennend. Een wiggelhoedenloper. Vermoed je goud.
waar het verborgen is. En ik kijk ademloos ver hoe de nevel zal optrekken. De zon door jouw leven zal schijnen, contouren zichtbaar worden, bekend, herkend door velen. En dan een verbindend gedicht tussen deze cyclus en het afsluitend gedicht van deze avond. De afstand. Hoe ver moeten we iets zoeken als we eindelijk bereid zijn om goed te kijken? Hoe ver staan we van elkaar om naar elkaar te willen luisteren? Wie heeft deze afstand geschapen, de verwijdering gewild, ons saamhorigheidsgevoel geknapt? Vragen waarvan de antwoorden pijn doen. Waarom vragen we ze dan toch? Misschien moeten we zonder vragen de afstand verkleinen. Dicht, dichter, dichterbij. En dan het laatste gedicht. En bij dit gedicht hoort een schildering die ik een opdracht heb gemaakt op het thema veranderingen door de mens. En ik heb de titel een klein beetje veranderd. En de titel van dit gedicht luidt veranderingen door de mens. Het sluit ook een beetje aan op de situatie zoals die op dit moment in Ruigoord is. Veranderingen door de mens. De aarde was vol van leven. De aarde was vruchtbaar. De aarde was compact. De aarde was ondoordringbaar. Hoe kon ze haar gaven geven? Haar rivieren laten stromen. Haar beken laten vollopen. Haar wouden doen geuren. De aarde had warmte nodig, zodat ze zich kon openen en al haar gaven los kon laten. Vanuit het heelal kwamen hemelse vogels omlaag, een grote en een kleine. Ze gingen bovenop de aarde zitten. Door de warmte van de vogels kwam het binnenste van de aarde in beweging. De aarde opende zich en baarde al hetgeen nodig is om de mens 1000 jaar te laten bestaan. Er kwam water, er kwamen bomen, er kwamen velden met bloemen, er kwamen velden met koren. De hemelse vogels zagen dat hun werk goed was en trokken zich terug. Na 1000 jaar had de mens alles gezien en wilde verandering. Weer kwamen de hemelse vogels. Ze gingen op de aarde zitten om deze te verwarmen. En de aarde opende zich. Deze keer waren het technologie, bouwstenen en specie die ze losliet. De mens ging zich steden bouwen en kon weer vooruit. Na 1000 jaar bevredigde ook dit niet meer. Wederom kwamen de hemelse vogels en
gingen op de aarde zitten om deze te verwarmen. Nu kwam kennis vrij, kennis van goed en kwaad, die regelrecht bij de mens binnendrong. De mens werd gedwongen keuzes te maken. Dualiteit en de vrije wil behoorden tot de nieuwe energie. Sindsdien is de mens in staat zelf de aarde te laten baren. Edoch, de mens was ongeduldig. Er werd geen 1000 jaar gewacht om de aarde te verwarmen. Keer op keer op keer moest de aarde baren. Zo vaak dat baren bloeden is geworden. De hemelse vogels komen niet meer. De mens heeft grote veranderingen teweeggebracht. Dank u wel voor uw aandacht. Ik moest het opschrijven en ik was ook zo gek om vanmiddag hier naartoe te komen om op de Bonnefoy mijn kans te wagen dit gedicht te mogen voorlezen. Wel vraag ik jullie nog een paar seconden heel stil te zijn. Noorderwind waai met ijzige kou, dompel het land in witte rouw. Ik vrees de lente zijn mild gerucht van ontbottend groen. Mijn lief ging heen, niets wil ik meer doen. Ik zal hem nog 1 keer doen. Noorderwind waai met ijzige kou, dompel het land in witte rouw. Ik vrees de lente zijn mild gerucht van ontbottend groen. Mijn lief ging heen, niets wil ik meer doen. Dank jullie wel. Het woord zelf al, dichter. Het gedicht gaat als volgt, het heet Openbaar, dichtbaar. Openlijk, dichterlijk. Openheid, dichterbij.
drop some flowers here. Dat het nodig is om dan nog maar afscheid te nemen, op wat voor wijze dan ook van het geheel. Wij zijn nodig om dit te behouden van jou. Om dit? Ja, om dit te behouden. Ik vind het erg dat zo'n prachtig natuurgebied en zo'n idyllische omgeving kapot gemaakt wordt. Ja. Voor een haven waarvan dit belang niet altijd even evident is. Hè. Ik geloof niet dat het echt werkgelegenheid zal scheppen. En de meningen zijn er ook ernstig over verdeeld. Nu gaan jullie een schilderij maken. Wat ga je schilderen? Ik denk dat ik een faun ga schilderen. Of pan of een satyr. En die lijkt op een duivel. Maar het is geen duivel. Het is de god van de bossen en de wilde natuur. En die ga ik dan misschien wel heel vrolijk schilderen. Dat hij tenminste met een stijve erectie vrolijk hier in het landschap staat. En hij heeft hoorns en bokkenpoten. Maar het is de god van de herders. En van de natuur. En de natuur is hier aan het weggeslagen worden, kapot gemaakt worden. Ondanks de kou toch een vleugje erotiek hier. Nou, erotiek, leven. Hè? Oh, er zijn zelfs nog een paar bomen. Is er weer nog een dag nog? Die zitten in die tomatoes, ja. Is een kopje thee en zo. Kop thee, ja. Geef één foto maken en dan ben ik klaar. Mag ik dit echt aan jou geven? En deze ook echt? Kunst is dus om ik was ooit. Niet lang geleden. Ja. Oh, dat is goed. Was het bijna afgesproken werk dat hier een minispel naast elkaar opgevoerd wordt? Nee, dat is juist nee. Leuk. Dit is totaal toevallig heel snel. Gisteren was het nog afgelast en nu zijn we opeens bij elkaar. En ja, we doen maar wat eigenlijk. Het is totaal geïmproviseerd. Mooi, hè?
Ach, het zal wel. Ja. So I'll help you. I'll get you plate and there's brushes and things. En daar kun je ook een beetje naar in. Breken en zo.